Een ludieke actie met serieuze ondertoon. Op de Wingert in een Waard is Elsen een kleer met net oproemen hoenenstront. Wij hier hier list van poep op de stoep. En tijdens bepaalde activiteiten maakt wij gewoon regelmatig gebruik ook van het parkeerterrein. En het gebeurde vaak dat onze band dan met poep onder de squallen bij binnenkwamen. En dat was gewoon een vieze boel. Nou, op een gegeven moment hebben wij zijn, daar maken we wat mee. De gemeente Dantummerdiel waard inschakelen en de handhavers hebben meerdere keren hoenenuitlitters ongesprutsen of zij de dralen oproemen wonen. Ek is de squallen zelfs in actie kwam. Onze band die hadden eigenlijk de opdracht kregen of de vraag kregen van waar wil meidwaan en waar wil een mooi verbodsbod ontwerpen, zodat de mensen zien kunnen dat wij gewoon echt net op die poep zitten te wachten. Een van de beste verbodsboeren is makker toch leerling Janiek. Eerst wie het gewoon een trollmeidje. En ik dacht in mezelf, dat ik nog wel wat versiering biedt. Dus een zinderbril en een petje op. Hoe bot wie het probleem hier op dit parkeerplak op je plein? Ja, net leuk. Echt heel stom. Elke dag hier wel, bijna elke dag hier wel poep onder te komen. Je hoopt straks wel op wat minder poetswerk, denk ik? We gaan ervan uit dat het probleem zich nou automatisch eigenlijk gaat oplossen. En dat mensen die hier nogal deel komen bij de hoendekeur in dat ze in ieder geval wat bij hun hebben om de stront in ieder geval weer op te roemen. De vraag is nou hoe lang het gas en het parkeerplak skiem blijven.